groot huis ook, of niet? Ja. Ja, dat is dubbele bewoning, ja. Een bovengedeelte zit er ruim familie. Kom maar aan. Dat had dat huis gekocht destijds en vuurhand ons gedeelte gehuurd voor hem. Ja. Dat ken ik al vanaf mijn 17e. We zijn nog nooit doorheen gegaan, we zijn maar samen op vakantie geweest met ik wel alleen. En zodoende, dat weet gewoon bij de inventar. Dat weet er al bij. Dat is dan wel een bijzondere vriendschap, Oh, ja. Nico. Ja. Dus hij kent Dat ze is vanaf één op die duizend, 17e. Ja, en nog allemaal bij je. Dus, Dat is eenmalig ook, denk ik. dus de Hofs 19 leeft hij te vergooien, maar hoeveel jaar is dat dan? Dat ze hem kent? Ja, de rijden hem ook. 43, ja. Ja, 43, 44 jaar. En wie heeft ze die leren kennen? Op stap gaan. Dat was met een groepje destijds waar we dan gewoon op stap. En wij moeten ook bij. En op een gegeven moment wordt dat gezegd met dat groepje, we kunnen op vakantie met z'n allen. Maar we kennen wel Wim niet meer, maar Wim is eeuwig vrijgezel geweest, nog tot vandaag toe. En dan had ik gezegd van, ja, wat zit je voor raar nu? Ik zei, ja, ik met Wim. Dan ken je ook nooit gaan. En vanaf die tijd zijn we allemaal gaan. Toen best ik alleen met Wim op vakantie gegaan, Ja, met z'n tweeën. Ja, zijn Wat heb je gedaan toen? We zijn van toen geweest. Zwartswald, weet ik wat. Wandelen, even flink spaas maken. En zo is het begonnen. De auto gepakt? Ja, zeker. En toen weg. Want ik Die reed al auto. Toen dat zie wel, ja. Ja. We zijn het jaar daarna zijn we de vakantie geweest. Wim is al wel. Wim is ja. Oké, maar ja. Goed, er was 17, dus dat was iets later. Ja. Met de auto door het Zwaartswald een beetje gewandeld, Ja, tentje achterin. Weet ik wel van, nee, we zijn toen met z'n geweest. We toen in een hoteltje gelegen aan. We zijn toch, ja, dat is zo lang geleden. We zijn eigenlijk gekker jaar zijn we toen dat iets gegaan. Goed, ik ga toen naar de verkering. Wim dus niet. Dus hij had die trouwerij destijds al metgemaakt. We zijn toen, hij is toen allemaal metgegaan met een vrouw en de zwijgerman. Dus ik was ook allemaal met haar Wim op stap en die vrouw die waren dan nog maar jarenlang aan wat zoeken daar. Ik vind dat een van de leukere Limburgse jeugd. Zwijgerman. Zwijgerman? Ja, Zwijgerman. Ja, je bakken en dan in het zoer. Ja, Zwijgerman met frieten. Oh, zo lekker. Zwijgerman en spit. Kent zo'n Zwijgerman, dan neemt ze maar eens met. Nee, ik vind het, ja, er zien sommige Limburgse woorden die vind ik gewoon prachtig. Zwijgerman. En die vriendschap die heeft al die jaren overleefd. Ja. En nu woont ze zelfs... Alles overleven. En wat doet je tegenwoordig nog samen? Ja, Wim zit nu op de boot. Normaal gesproken ga ik met, maar we hadden vandaag de afspraken. Dus Derde een buurtje? We waren een bootje, ja. En, samen? Wessem. Ja, ook samen. Die liggen Wessem in de haven en dat is op het knappen en weet ik wat. Dus, ja, daar kun je nog geen einde aan, dat zal ook allemaal blijven. En dan moet je regelmatig water op. Dicht niet? Die brengt er niet. Ik ga mijn caravantje. Ja, dat zijn de caravantje naar oprit staan. De kleedpukken. Maar jij stikt er dan alleen naar boet met de caravan? Ja. Och. Ja, nee, hij moet me dan wel brengen. Hij wil niet dat ik alleen met dat ding achtervaar. En dan moet de tent opzetten natuurlijk, dat ken ik niet. De vuurtent? De vuurtent, ja. Ja, ja. Dat moet dus erbij zijn. daar sticht dat alleen of helpt de 10 dichter? Nee, nee. Dat helpt wel met. Dat betreft, zie ze wel aan de tuin. Dat ging tweeling zijn. Mensen die wel eens gekampeerd hebben, die weten allemaal wie het is om mensen te zien arriveren op de camping. En die gaan dan vervolgens samen de vuurtent opzetten. Mm. Ja, perfecte test voor een relatie, het opzetten van een voortent. Of wat boezie. Dat is allemaal hetzelfde. Dat klopt. Kent je de situaties? Oh ja. Ja. Oh ja. Ja, en wie heet dat bij jou? Ja, nu zijn we er een beetje aan gewend. In het begin hoort ja, en dan moest hij het zo, en dan moest hij het zo vasthouden en dan... Ik had toch gezegd, dat moest dat zo doen. En de halve camping kijkt mee? Ja, Oh ja, die zitten dan in de steun, maar niet als kaper, die zet zich daar bekijken. Die zet zich daar bekijken, ja. Maar goed, als ze eenmaal weet wie de tent moet staan, dan zet ze er natuurlijk op voor die tent en dan kijkt ze naar die angel. Wie die de boel opbouwen. Maar dan helpt Nico dich mee met het installeren op de camping. Ja. En dan... Dan zagen we die en dan ga ik werken en dan is hij werkvrij. Nee, doe je ook naar de boot. Of Ja. naar Max Verstappen. Ik ben nog naar Frankenshaw geweest. Okay. Die werkt dat 10 daar zo. Dan ben ik, we zijn over 3 weken vakantie. Dan ben ik naar Frankenshaw natuurlijk. Een aantal dagen.
een aantal dagen. Ja, we zitten dan op de camping, daar woont zich dat man. Met Wim? En Frank en Sean, met Wim. Met z'n tweeën? Met z'n drieën. En Frank, die gaat dan met. Dat is ook wel traditie, dat is nog een derde jaar. Hoe leuk is dat als ze... Ja. Volgens mij is dat ook wel een beetje een van de geheimen van een goede relatie. Hè? Dat ze elkaar de ruimte geven, de dingen die ze doen. Absoluut. Er hoeft niet altijd alles samen te doen. En wat, Dick zit dan lekker nog oldschool in een tent op de camping. En Frank en Sean, Met 3 man? Met 3 man. Geweldig. Ja. Dat is ook een feest. Dat, ondanks dat we net vaak aan langs zien komen, ja. Maar het wordt toch een feest. Och ja, eerste bocht hè. Zeker. God. Ja, want er bent ook echt een Verstappen-fan. Sinds dat de Formule wel een beetje groot gemaakt had, is het inderdaad dadelijk om 2 uur is kwalificatie. Ja. Dus dan zit zich braaf voor de buis. Dan zit ik inderdaad even te kijken, ja. Probeer dat gevoel nog eens even te omschrijven, want ik zou het toes te kijken en ik denk bij mezelf, het huis van tevoren, had ze nog die tribunes gezien met al het oranje erop en zo. Ja. Al die lui die zitten te wachten op dat wedstrijd, wow, wat gaat er goed, maak een beetje start en dan kun je gaan niet voorbij. Nee. En wie was dat bij u? Ja, dat kan maar uit zo. En dan had ze dat groot scherm daar. En dan is het kijken. En toen kwam er Albon langs. Ja, zei hij. Ik zei, nee, kijk maar eens op het scherm. Dus zo dat niet broekvast. Ik zei, ik kan zien voor u niet meer. Ja, en dan gaat de telefoon op, dan stappen we op. En gaan vanuit de tent en dan zetten we ons daar. En dan veranderen we weer gekeken. Dus de wedstrijd heeft ook gestolen weer. Terug naar de tent, biertje openmaken. Zo is het. En dat wordt de tweede keer dat is dat vlekket. Ja. Dat 2 jaar terug, voor me niet gezien. En we dat busje parkeerd erin. En dezelfde bocht kwam ook net. Ja, daar vuren het. 3 maal scheepsrecht, Nico. Ja, pas op, het tweede jaar waren het derde. Hè. We stonden op het podium. En dit jaar waren we een peumes. Ja, het kan Jantje laag, Jantje huilt zijn. Ja, zeker. En vanaf zaterdag weer dat ongeluk gebeurt, waardoor merken ze toch allemaal een beetje gedempt. Vreemd sfeertje. Ja, merken ze toch wel bij jullie. Ja. En wat duist tegen een ganse week als ze op de camping zit? Boekje lezen, met de hondjes wandelen. Boekje lezen, met de hondjes wandelen. Boekje lezen, met de hondjes wandelen. Heerlijk. Ik heb nog een hondje, dus het is ook echt een hondencamping. Ik kan ze zoveel hang met wie ze wil, specifiek 6 stuks. Dat is heel gezellig. En dan heeft ze het dan nog een beetje afgezet of zo? Ja. En wat voor beuk? Trillers. Trillers? Ja. Ja, moet wel spanning in zijn. Ja. Want ik kijk zo keer enge films en zo. Nou, niet ganz eng. Maar wel actie, dingen. Liefdesfilmpjes of zo. Dat vind ik heel wel leuk. Oh, ja, ik ben een kriezer. Echt hoor? Ik ben een kriezer. Wenn een film erop is wat ze kriezen moeten, dan ben ik het kriezer. En hij kijkt me daar en is hij kapot dan. Dus ik ben meer, over het algemeen wat emotioneler dan Tini? Ja, kan me wel zeggen. Ja. Toch? Dat wil over gevoel niks zeggen. Maar, nee, absoluut niet. Maar dat is dus zo. Ja. Dus hij kijkt ook hier al je niet slaaf en zo. Ja, dat vind ik wel leuk. Rond de kerststok, hè? Ja, verschrikkelijk. Ja, als ze weer... Ja, Sissi niet meer, dat had ik nog wel vaker nog gezien. Sissi? Dat hoeft niet meer. Dat hoeft niet meer? Nee. Oh. En wie had dat ook alweer eens met de familie van Traap? Ja, dat zijn die. The Sound of Music. Ja, dat is een... Nee? Dat doen we niet meer. Daar ben ik verder mee. Wat is die favoriete film dan? Wat zou mijn favoriete... Ja, dat is een goeie. Wat is een favoriete film? Nou, allemaal Kramer versus Kramer. Oh, met Meryl Streep en Dustin Hoffman. Dustin Hoffman, ja. De vechtscheiding. Juist. Daar is het zelf ook een keer meegemaakt. Ja, misschien is wel een beetje ervaring in, ja. Zo is het mij namelijk ook gegaan. Ja. Oh, dat was ook niet voorgezand. Nee, ze zou wel niet moeten gaan. Ik ook wel. Maar ja, zo ben ik het te vertellen. Maar uiteindelijk, samen... Ja, zeker. Volgens mij hartstikke blij met elkaar. Oh ja. Jo. Hoe lang zijn we van? Net allemaal maar wel hier. Ja, zo weer een verhaal waarschijnlijk. Ja.
Overal is wel eens wat. Maar het zijn toch al boven zeker. 23, 24 jaar dat we samen zijn. Dus dat is toch wel een tietje. Dat is een heel tietje. Ja. En dan 10 jaar, zoals we dat in het noorden zeggen, gevreed met elkaar. En toen pas trouwen. Ja. Wie wil je er dan het liefste trouwen van u tweeën? Nou, hij wil het liefste trouwen. Maar ik had hem gevraagd. Ja, mooi verdeeld. Ja, zo gaat dat. Best ook op de knieën gegaan. Nee. Ik ga het veel origineel. Ja, dat wordt wel goed aangepakt. Ja. Vertel. Nou, ik hou voorhand ook een camping gaan in Giethoorn, een stookcaravan. Ja? En er was van alles gebeurd. En toen heb ik gedacht van, eigenlijk moet ik toch met hem trouwen. En dan heb ik met vrienden een heel groot spandoek gemaakt. Met Schat wil ze met mij trouwen op zijn dialect. Wa? En dan zijn die met het spandoek naar zo'n eilandje geweest. Ik weet niet of ze al eens een Giethoorn is geweest. Nee. Maar die bootjes alle nu, je kent Ja, dat, ja. ja. En dan op dat grote water wordt een eilandje. En dan zeg ik tegen hem het 's morgens, of het 's morgens een uur of 12, ze komen even van mijn bootje. Maar het was zo weer wie nu, oh wie zitten, wil ze met dit weer een bootje varen? Ze ja, even, en we moeten morgen weer naar Jemen, tenminste nog even een bootje varen, zo'n klein motorbootje. En ik zeg, kom vast langs het eiland zo. En ja, dus langs dat eiland, dus zongen die allemaal met dat spandoek. Louis van de camping? Ja, Ja, van ja, ons, we kennen ja, ze met wel. een man of 5, 6. En nog hem. En toen kwam we er langs gevaren. Ach, zit ik kijken, dat is een feestje. Degene heet ook Nico. Ik had geschreven Nico. Wil ze met mij trouwen? Als dat is ook Nico. En dan ging dan Nico, ja, Nico wil ze met mij trouwen. En toen zocht hij een bekende kop natuurlijk. En dan wist dat het om hem ging. Ja, dus zo hadden we me gevraagd. En toen? Is het water gesprongen. Dat geloof ik niet. Dat wordt te koud voor je. Oké. Maar Griesje? Ja, tuurlijk. Ja, toen is er wel even die tranen van geluk. Absoluut. Ja, dat was mijn wunsch. En dat komt er nooit. En nou ik net verloren wat te doen. En dit keer komen we van hem. Dus, ja. En geen spijt van? Nooit spijt gehad. Nee. Nico. Ja, Dankjewel. graag gedaan. Tini. Dankjewel. Leuk dat wij. Ik steek maar zo'n nodig hier.